In dit filmpje laten we je zien hoe je in de website Alle Friezen een huwelijk kunt vinden in de periode van de burgerlijke stand. In Alle Friezen kun je gegevens uit huwelijksakten vinden van alle Friese gemeenten uit de periode 1811-1933. We laten je twee methoden zien. Een snelle methode waarmee je via de grote zoekbalk eenvoudig een huwelijk vindt en een methode waarbij we gebruik maken van uitgebreid zoeken. Voor de snelle methode maken we gebruik van de zoekbalk die je op iedere pagina terugvindt. We gaan zoeken naar het huwelijk van de ouders van dichter-politicus Pieter Jelle Stroelstra, in 1860 geboren in Stiens. We hebben gevonden dat dat Jelle Pieter Stroelstra en Grietje Dirks Landmeter waren, maar we weten niet waar en wanneer zij getrouwd zijn. In de zoekbalk kan op twee namen gezocht worden door ze te verbinden met het N-teken. We vullen nu in de zoekbalk in Jelle Troelstra en Grietje Landmeter. We laten het patroniem, de naam van de vader, weg, omdat we niet zeker weten of dat in de huwelijksakte wel gebruikt is. We drukken op zoeken en er verschijnt een lijst zoekresultaten op het scherm. Het zoekresultaat kunnen we sorteren, bijvoorbeeld op datum. Het zoekresultaat bestaat in dit geval uit 2 keer een huwelijksakte, 8 geboorteakten van de kinderen van Jelle Troelstra en Grietje Landmeter en een aantal vermeldingen uit die Tjerkstradeel. Het ging ons echter nu om de huwelijksakte. Daarvoor kunnen we het resultaat filteren. Door te klikken op bronnen en vervolgens te kiezen voor BS huwelijk, krijgen we alleen 2 vermeldingen van een huwelijk. Aan de datum kunnen we zien dat het 2 keer hetzelfde huwelijk is. 8 mei 1859 in Lemsterland. De namen zijn verschillend. Pieter Jelle Stroelstra is vader bruidegom, Jelle Troelstra is bruidegom. In dit geval is het niet zo nodig, maar je kunt hier nog een keer filteren om echt die ene vermelding van het huwelijk te krijgen die je zoekt. Je klikt daarvoor op rol en kiest voor bruidegom. Nu is er nog maar 1 vermelding over. Klik daarop en je ziet de detailgegevens van de akte. Daaruit leren we dus dat Jelle Troelstra een zoon is van Pieter Jelle Stroelstra, de paken van de politicus, en Treintje Jonkman. Grietje was de dochter van Dirk Laurens Landmeter en Haukje Tjallings Dijtsma. De leeftijden van Jelle en Grietje staan er ook bij, evenals hun geboorteplaats. Maar je kunt nog meer te weten komen als je de akte zelf leest. Dat kan als er aan de rechterkant een plaatje en bekijk akte staat. Huwelijksaktes bestaan vaak uit een voor- en een achterkant. Dus om de tweede bladzijde te lezen moet je naar volgende. Op die tweede bladzijde vind je vaak de getuigen, vaak ook familie. En je ziet de handtekeningen, hier die van Jelle Troelstra, Grietje Landmeter, zijn moeder, vader was al overleden, haar ouders, de getuigen en de ambtenaar van de burgerlijke stand. We gaan nu terug en gaan een andere akte opzoeken. Daarvoor hebben we maar weinig gegevens. We zoeken naar het huwelijk van iemand die vroeger in Gorredijk woonde met de algemene naam Jan de Vries. Van zijn vrouw weten we alleen maar dat hij bekend stond als Annemooi. Om deze vraag op te lossen gaan we gebruik maken van uitgebreid zoeken. We klikken op zoeken en kiezen vervolgens voor uitgebreid zoeken. Bij eerste persoon vullen we de gegevens in van Jan. Omdat we zeker weten dat hij Jan heette en niet Jannes of Willem-Jan, zetten we er een dakje voor. Dat betekent dat er alleen gezocht wordt op Jan en dat alle varianten genegeerd worden. Bij tussenvoegsel vullen we de in. Bij achternaam zetten we Vries. We zoeken de huwelijksakte van Jan de Vries, dus als rol kiezen we voor bruidegom. Van de vrouw van Jan weten we dat ze Annemooi genoemd werd. Haar voornaam zal dus waarschijnlijk Anna, Antje of Anne zijn. We vullen dus bij tweede persoon als voornaam Anna in. Haar rol was bruid. Bij de bronnen zetten we een vinkje bij burgerlijke stand huwelijk, om alleen te gaan zoeken in de huwelijksakten. We drukken op zoeken en er verschijnt een lijst van maar liefst 56 Jan de Vriezen die getrouwd zijn met een Anna. Die kunnen we stuk voor stuk gaan bekijken, maar verstandiger is het om eerst te gaan filteren. We weten dat Jan de Vries rond 1950 overleden is
en dat hij toen al flink op leeftijd was. Terugrekenend vermoeden we dat hij rond 1880-1890 getrouwd zal zijn. We drukken op periode. Er verschijnt een tijdbalk. Door te schuiven naar de markeringen kunnen we de periode 1500-2000 verkleinen. Je mag ook jaartallen intypen. We beperken de periode tot 1870-1900. We hebben nog steeds te veel resultaten. We wisten al dat Jan in Gorredijk woonde. Mogelijk is hij daar ook getrouwd. We gaan de resultaten nog verder filteren door ze te beperken tot de actes uit de gemeente Opsterland, de gemeente waar Gorredijk in ligt. Klik daarvoor op gemeente en kies Opsterland. En kijk, nu zijn er nog maar 2 over. Nu is het een kleine moeite om deze 2 te bekijken. Omdat we toevallig weten dat Jan de Vries ook een zoon Gosse had en de vader van Ansje Jansma Gosse heet, denken we dat het huwelijk uit 1889 de Jan de Vries oplevert die we zoeken. Maar daarvoor moeten we misschien nog meer bewijsmateriaal in andere bronnen gaan zoeken, zoals bijvoorbeeld een overlijdensakte en de geboorteactes van de kinderen. We hopen dat we hiermee duidelijk hebben gemaakt hoe je op de website van Alle Friezen een huwelijksakte kunt vinden. Als er nog vragen zijn, dan horen we dat graag.